Rieslid Alex Nijboer van de FNP maakt het hem zwaargen over bepaalde verkeerssituaties in Burgum. Er zijn al oplossingen voor, maar dat geldt net voor alle situaties. Je spreekt van Sminiaplein en krijg je een dik dat even 50 kilometer begeert. Dan 20 meter verder is die een boer van 30, maar werk en uitvoering. En dan ga je 4 meter verder staat een boer ergens wat heen achter de gele verwijzingsborden van een woonerf. Een woonerf treffen heel andere regels dan gewoon het verkeer. En men twijfelt daar en men brengt de mensen die de keur, die het fietsen, die worden al in twijfel gebracht. En wat moeten we nou, bedoelen we nou? Nou, we gaan dat van medisch gewoon dat er al een ongeluk gebeurd is. En een collega die het van mij, die is vriend weer zo wat van de fiets afrijden. Dus ja, dat moet wel gebeuren. En ik had de tip jongen maar wethouder. Meidje die kruising gewoon gelijkwaardig. En ligt er een zederpaard al. Ook op de merken is er bijna een jongens oorlast. Die zorgen daar aan een jumbo-kant. Daar wordt gewoon sprintwedstrijden houden. Ze beginnen daar bij de autoboxen, wordt de gas intrapen. En dan richt in de jumbo een stukje van 200, 250 meter. En dan oneindig is in ankers. Nou, eerst die motors, dat is gigantisch lawaai meisje. En dan die piep in de banden nog eens een keer. Nou, dat is net prettig voor de mensen die er waaien. En dan houden we dan ook nog een boven de jumbo en de action. Daar zit meestal van het land. Nou, die waren bij jullie daar niet meer boet. Nu zitten we voor pootjes te trillen. Nou, dat kan net. Als we dan op de andere kant zien, en wat een vaker hoe klein is, dat bij de passage, de fietsers, maar de elektrische fietsen en de scooters, ze vliegen met rotjongen daar door die steeg heen. Nou, dan weer de snackbar meestal moeten doorzetten. En dan roep ik al, het schiet aan de fietsers komen. Ja, aanpakken. Je kan alles wel dichtzetten en alles maar aanpassen, maar uw meesten, uw inwoners, maar dat zou ik weten dat de verkeersregels binnen, we hebben zo'n horen maken. Dus precies bekeur ze dan maar. Het college had tas zijn dat er naar de situatie sjoen worden zal en dat er meer op verkeersovertredingen controleren worden zal. Ik heb een goede voorraad in huis en als er niets gebeurt, komen ze niet uit.